De leukste, opvallendste en meest nieuwsgierige reportages van Omroep Friesland. Welkom weer bij deze week. Mij aast de volgende onderwerpen. Grutte Cambuurhuldiging bij Aardehouw. ONS promoveert naar topklasse. Twee broeren en haar zwartboente skier. Dit en meer in deze week. Waar is dat feestje? Ze zit op een gut spandoek op het Aardehouwse Tjerkhof in Ljouwert. Nou, daar dus, op dat plein. Hoe krijgt dat meer dan een oren met de kampioensploeg van Cambuur op een grut podium huldigen. Verslagjouwer Simone Scheffer, is er al... Simone, ik jij het al wel, maar is er al wat volk? Ja, er is al wat volk en ze worden al luidruchtig. Zodra ze zeggen dat hier een televisiesturing bij komt. We zijn anti-Fries. Dat wordt er nou zongen, voor alle duidelijkheid. Om 10 voor 6 gingen hier de stekken iepen. En kwamen de Cambuur supporters die er al een uren staan te wachten hier het plein opdraven. Want ze willen alle jaar voor ons staan aanst voor die huldiging. Ja, hoe ziet het programma er van die ongeveer er eigenlijk uit, Simone? Ik versta er niks meer van, Erik. Zal ik het programma maar even uitlezen? Doe dat maar. Om 6 uur, nou dus, begint de huldiging met een DJ. Die wacht het even op huis. Om 7 uur komt hier Danny Panadero te zongen. Ik leeuw dat hij zien Veske. Ik heb een hit omdat er Q in zit. Om het over het, ik heb een hit omdat er Cambuur in zit. En dan om kwartier uur zonen. Dan gaat de echte huldiging los. Dan komen alle spelers hier het podium op. Worden ze één voor één naar voren hellen om die schaal aan harde supporters, aan harde fans te tonen. En dan worden hier interviews doen en de burgemeester zal een toespraak horen. En daarna dan gaat het feest, denk ik, nog heel lang terug. En het is heel leuk om te zien dat er een heel soort van die shirtjes binnen die je drukt binnen. Zo. Sanny is zo ik wel hebben, hè? Maar ik heb hem hier. In elk geval, het feest gaat hier pas echt los als die spelers op dat podium komen. Maar nou dadelijk mooi muziek. En volgens mij wil DJ Martin heel graag beginnen. Kun je hem even zien hoe ze hier losgaan op muziek. DJ Martin, hij gaat los. Het bevrijdingsfestival in Ljouwert heeft juist maar liefst 95.000 meesgelutsen. Vrienden wieden dat er nog 80.000. De drukte kwam nevens de organisatie toch het mooie waar en het feit dat bevrijdingsdag dit hier op een snij voel. Het wie drok juist er in Ljouwert binnenstaat. De muzikale optredens op een verskate podia lutsen duizenden mensen. Het mooie waar zorgen ek vergrutte drokte op het terrasjes en in de Prinsentuin. Dit mensen geniet zich gewoon van de zinnen. Ik ben heel erg blij met het waar vanzelf, want dat kon net beter. En het gaat mooi, het is hartstikke druk. Volle drokken nog als Vlietenier. En net alleen nog hier, maar ik trouw de hele stad. En ja, dat ziet er allemaal geweldig uit. Mensen zijn vrolijk, ik ben blij. Het is mooi. En er wie meer te doen. Zo kon je op een foto met een F-16. Dat grut enthousiasme van deze vrouwje. Maar het wichtigste van het festival wie toch de goeie sfeer. Dat je met elkaar het vieren, dat je net, want het is toch wel iets bijzonders het. Ik bedoel, je hebt zelfs nog nooit echt een oorlog van dichtbij meemaken, maar als je die verhalen, ja, dat is toch wel heftig. En om dan gewoon met elkaar dat toch zo te vieren, dat vind ik wel heel bijzonder. Bij een omvaring tussen een sloep en een binnenveertskip, net vier van de bregen van Spanburg, ben de familie Trijmeesken van Woenerekken. Er wien een veertje opvarenden van één Duitse familie bij de omvaring bij Lutsen. Een van haar rekken slim verwoenen en is met de traumahelikopter overgebracht naar het ziekenhuis in Greens. Twee ben binnen van controle overgebracht naar het ziekenhuis. Voor zover we nu weten staan er 14 mensen aan boord. Die maakten deel uit van een grotere groep van 27 mensen. Verdeeld over 2 sloepen die ze hadden gehuurd. Ja, en die zouden een mooi dagje gaan varen.
Weet je hoe ernstig de gewonden rond daar binnen? Nee, dat weten we nog niet. Eén van de mensen, een vrouw, moest worden gereanimeerd. Dus dat zag er slecht uit, maar we weten nog niet hoe dat is afgelopen. We weten dat er 2 andere mensen wel zijn gewond. Eentje met mogelijk hersenletsel ook. En we hebben dus de 2 kinderen die voor controle, maar dat is puur voor controle. Ook omdat ze een poos in het water hebben gelegen. Die zijn ook naar ziekenhuizen gebracht. De oorzaak is naar alle gedachten motorpech van de sloep. Daardoor kwam de boot dwars op het wetter te liggen en kon toch het binnenveertskip net meer rondweken worden. De sloep zonk de nij en leidt nu op de boeien. Het Prinses Margrietkanaal had ont 4 uur aansletten west voor alle skipvaartverkeer. Dat was uw selectie voor jou uit de meest nieuwsgierige reportages. Verder nou maar de sport. Vrienden Wikal zou ONS kampioen worden bij de Harkemasse Boys, maar de Blom moest nog even een week in de kelder blijven. Sneu kwam de nederlaag dan toch. DVS 33, waar het maar 3-1 op eigen veld verslaan. En zij is het lang verwachte kampioenschap een feit en hebben we toch weer een Frieske topklasser. Voor Sander van der Heijden wie het wel een heel speciaal weekend. Vreed was hij als assistentcoach kampioen met Cambuur en Sneu die hij het nog stintjes oer als assistentcoach en speler. Terug bij ONS kampioen te worden in de haatklasse C. Ja, dit is wel nergens. Dus 1 keer nooit weer. Voordat het Safia wie mag het Sneu aanmaken worden in DVS 33 uit Ermelo. ONS hier een echte pikstart. De man van trainer Jan Flap, die het nou dit kampioenschap afski neemt, stier op scherp. Al in de eerste minuut de hoekschop van Martijn Rosenburg. En dan mooi Chris de Wacht de 1-0 inkappen. Een prima goal en dat joeg vertrouwen. ONS speelde DVS 33 in de eerste helft op volsluim van de madden. In de 20e minuut Cuddy González die het oorzicht had en Sander van der Heijden de scoringskans biedt. En dat kan jongen Sander wel oorlitten. Hij schoot de bal binnen, dus 2-0. DVS ziet het vooral dreig bij Sander van der Heijden. Hij bikkelen en struiden met de mooiste passes. De man is voor ONS onmisbaar. Krijgt van de de verdiener van DVS speelt erop op een keeper, maar daar staat Sander van der Heijden nog. En hij maakt het 3-0. Jurjen Bos jouwt Sander van der Heijden in de tweede helft echt nog een scoringskans. Hij maakt het dan haast zien tweede goal. Maar de keeper kan nog correct redden voor DVS 33. In de tweede helft neemt ONS dan gas weer om. En Sakrieke DVS 33 gaat een eretreffer. En wordt het nog 3-1. Dan kan het net weer misgaan. Na 90 minuten kan het feest dan maar losbarsten voor de Snitsers. Nou, Flappy bedankt. Ja. Dat doen ze met de kerstdagen ook. Alleen dan haalt hij de kerst niet. Maar hier wel. En ja, als je afscheid neemt, dan hoop je dat het zo gaat gebeuren. En ja, het is jongensboek. Hoe zeg je dat dan? Nou ja, dan het mat algemeen op lijst nog. Hè? Ik bedoel, je bent al zo lang kampioen voor elke rien. Maar dat moest wel even gebeuren nog. Ja, wij hebben voor de 5e of 6e speelronde staan we bovenaan. Dus eigenlijk staat iedereen al op te wachten. Alleen ja, vorige week bij Harkema, die hebben gewoon daar het maximale eruit gehaald. En die pakten 3 punten. Ja, dat was wel een domper, want het is vandaag natuurlijk ook 4 mei. En dat zijn de dingen daar moet je bij stilstaan. Daar hoor je ook bij stil te staan. Dus ja, dat is het rare dan wel van zo'n dag. Dat is wel een mengeling. Maar aan de andere kant, jongens, geniet er maar van. Maar eigenlijk moeten we nou stoppen, want ik denk niet dat dit ooit overtroffen wordt, denk ik, voor mezelf. Stoppen kunnen, topklasse, dan mag je erin bij blijven. Ja, maar ik bedoel meer het weekend, hè. Vrijdag kampioen als assistent-trainer in de eerste divisie en dan zaterdag kampioen in de hoofdklasse speler, ja. Ja, wat godsamme man, dit is wel mooi hoor. We spelen dit seizoen nog eventjes. Je ziet het er al zo lang onder in het kampioenschap. Moest nog even. Ja, precies. Kijk, iedereen zei we winnen al kampioen. Maar dat was niet het geval.
Ja, wij hadden nog wel 3 lastige wedstrijden. Maar ja, eigenlijk met 8 verliespunten voor mag je het niet meer naar de andere. Dat weet je zelf ook wel. Maar iedereen zei al, je bent al kampioen. Maar dat is niet het geval. Maar ja, goed, uiteindelijk dat je het wordt is wel terecht. En ik denk wel, wij zijn het meest constant geweest. En weinig goals tegen. En we scoren altijd wel. Dus. We beginnen volgend jaar met z'n allen voor in de topklasse. Daar ben we vooral de club schuldig. Want hoe die het dieren gaan voor gewoon gaan om dit team de del te zetten, dat is gewoon uniek. Hè? Ik merk dat gewoon de laatste maand, de meesten die hadden het net echt terug. Nou is altijd de vraag die dan komt van nog één naar de topklasse daar. Binnen wij als ONS topklasse waardig? Het zal nog wel heel intensieve tijd worden om dat goed vorm te krijgen. Maar we beginnen ervoor. Het is een uitdaging en als je dit als vereniging zijn, dan mijn matje maaien, dan mag je er voor gaan. Ja. Een reportage uit Boppenslag wie dat, het sportprogramma van Omroep Friesland. Van meer beelden en berichten zorg op omroepfriesland.nl. Als wij het zo over het platteland hebben, dan heet het al heel gauw over krimp en leegrin. Maar dat het om Wapke Veenstra loopt, dan komt er gauw verordening. Zij docht als kunstenaar op haar eigen manier onderzoek naar Lietse dorpen. Net alleen nog in Friesland, ze gaat door de hele verhaal en komt tot hele oren conclusies. In korten komt er een boek van een Ruud over Wels Riep. Een photographic portrait of a landscape. En daarin beschreeuwt ze volle meer de dynamiek en de levenskracht van Lietse dorpen. Jelstriep, daar ben ik geboren, daar ben ik op school geweest, daar heb ik zong geleerd, daar heb ik lezen geleerd en daar ben het nog steeds mijn familie. In de ouderlijke plaats van Wapke zit op dit stuit een hieste melkerij. Nichtje Liesbeth is van doel het bedrijf in de takkomst oer te nemen en terug te zetten. En dat is voor Wapke een goed voorbeeld van hoe mensen de cultuur van een dorp en het land eromheen maaitje, behouden en bewerkje. De interesse in dat thema had dus nou resulteren in een boek dat ze het met haar zus en filmdocent Pietje maken. Zo is het boek is geen antwoord op iets? Nee. Is er geen vraag? Nou, er is wel een vraag natuurlijk. Van, ja. En die vraag die blijft actueel. En dat is van hoe ziet de mens in omgeving? Hoe jouwt die vorm? Wat is het beeld van die omgeving? En ik van dat beeld van die omgeving, hoe verhaal je dat en hoe maak je dat telkens weer opnieuw? En dat beeld van die omgeving, dat maak je nooit alleen, dat maak je maar een heel dorp. Mijn visie op het dorp is ik heel erg vanuit die boerderij en vanuit dat boerenleven. Dus voor mij is eigenlijk het dorp gewoon het wat jij bij die boerderij, met begin bij die boerderij. Dus ja, mijn antwoord is dan meer zo van, nou, hoe je dat gewoon schenken in de fotografie, in de beeldvorming. Hoe mensen gewoon een verhouding tot hun omgeving hebben. Dat het met bewerking te maken, dat het met bezit te maken, dat het met herhaling te maken, dat je ergens gewoon herhaaldingen doet, herhaald komen. Nou, en daar heb ik net een soort mening over, maar dat vind ik interessant. Dat vind ik, omdat dat ik elementen ben die ik in je kunst broeken. De foto's in het boek binnen maken toch verschillende dorpsbewoners en Wapke zelf. Zij maakt het loon en de mensen uit het dorp zichtbaar. Mensen die het aljaar op haar eigen wijze cultuur aan het dorp toevoegen. Een van die bewoners is schreeuwer en dichter Beert Oosterhaven.
Speciaal voor het boek schreef hij een riege gedichten over het dorp. Welsrieper polder. Vaden bin het maar. In een fever. Geen weerslag van redderboten op een Mississippi. Dit lietsbeweeg helpt geen kruin. Het zet geen zonnekerel onder dik. Weer spegelen in sokwetter bloot mijn besteen de lege delta. Is het boek een ode aan Welsriep? Ik denk dat dat zonder meer zeker is, ja. Het is een ode van zowel Pietje en Wapke Veenstra als van mijn persoon aan Welsriep. Ik geloof met alle kritische kanttekens die erin staan, is het boek vooral een boek van verwondering. Van Sjurres, hoe mooi dat hier eigenlijk is. En hoe goed de mensen daar met elkaar functioneren. Wapke die had het verleid gewoon om dit boek te maken, denk ik. Omdat ze al een heel kort dwaande wie met allerhande oren landschapelijke zaken. En toen hield het meer triggeren waar terug van ik zelfs uit een heel uniek landschap waar en uit een heel uniek dorp waar. Wat zou dat voor haar opsmieden? Ik denk dat zij daar een soort van basisgevoel van heeft van wat is dat mooi dat ik dit nog eens heel goed onderzocht heb en dat zij daar zelfs in wezen een rijker mens van wordt. Dus een zoektocht naar de eigen identiteit. Zij ziet het naar de eigen identiteit van waar kom ik bij, maar zij heeft als kunstenaar ik de mogelijkheid om in verwondering te zien naar hoe het mensen doen in het landschap. En zij stelt haar heel waaromhoudend op. Zij laat mensen vertellen, zij laat mensen dingen maken. Zij suggereren dingen en dan zegt zij wat eruit komt. Lisbeth, snapst je goed waarom die tante een boek over Welsriep maatje wilt had? Ja, ik weet net. Ik snap het aan de ene kant wel. Want het is op zich wel een plakje waar een soort gebeurd is, zeg maar. En het is wel historisch, ja. Er zit wel echt wat geschiedenis in, dus... Is het leuk dat het in kaart gebracht is? Ja, ik vind het wel leuk dat het een keer onder de aandacht gebracht wordt. Want het is wel, je zult het zelf eigenlijk nooit zo noemen. Want je zegt, nou het is normaal, zeg maar. Maar als het zijn een boek deel wordt zet, dan denk ik, nou, het is wel wat. Het is een microstudie, maar het betekent net dat het alleen een goede Welsriep is. Dat is helemaal net zo. Het gaat gewoon over hoe een dorp en een agrarische gemeenschap functioneert en hoe de cultuur eigenlijk doorheen weeft zit. Nou, en dat is natuurlijk op elk plak correct oors, maar toch iets heel precies te beschrijven. Krijg je het op mijn oorplak gewoon dan ik helder. Je is gewoon nooit denken over oorplakken. Dat doe ik. Nou, ik hoop dat de mensen dat ik doe. Nou, Lisbeth zei al dat het bij haar al gebeurt hoe ze naar de eigen dorp zit. Dus dat, dat is het begin. Maar het gaat net alleen nog maar over dit plak. Het gaat gewoon over dit plak is heel erg geanalyseerd om oorplakken ik zichtbaar te maken. Ik ben nu wel al hierheen, dus als die kant uit just, hè? Ja, dat is de manege die erachter. Ja. Een photographic portrait of a landscape is vanaf 24 mei te krijgen, want dan wordt het presenteren in het Fries Museum. Je zoekt naar deze week maar de leukste reportages van Omroep Friesland van de Oranje Weken. Wil je die reportages nog recent, zoek dan op uw site bij Uitsturing Mist. Dus je begint met juist met koffie? Ja, jongen. Maar eerst een bakje hen, dat... dan kan je daar even beginnen. Dat. Wat ziet u op een planning? Nou ja, als dat altijd het geval is, dus straks naar de koffie. Dan hier staat ook even geen meisje en zei dat...
En dan skiën per uit en meer van dat spul. En dan ben ik zelf verder naar de kakkeer in huis. Dan maak ik tussen de middag naar het warme eten kleermeisje. Dat is mijn taak. Nou, ik de laatste periode. Want je vroeger ging naar je mem te eten, maar die is hier of jouw vrienden die staan. Dus nou had u zelf rijden. Aha. Maar dat gaat ik prima. Ja? Hij is er eten, joh. Ja. Ja, kennen we wat eten zien? En de ene gewoon die zijn al, je bent er net afvallen, dus het gaat goed. Nee, we winnen alleen nog maar allemaal ook. Ja. Dus dan weet je wel, en dat is niet nog goed. Ja. Och, ja, dat gaat prima. En waarom is hij dan degene die eten ziet? Nou ja, ik ben al als de rechten. Ja. Dus dat weet je wel. Dan is het gauw van hij maakt maar. Maar ja, ik ga van naar nieuwe dingen. Dus ik ging eerst wel eens mis. De gehaktballetjes ben ik wel eens in dat zwart west. En zo taai is leer. Dus ja, dat is toch. Maar ja, aldoende leert men dus. Ja, alle keer maar we bij die. Dan komt het behoord. Ja. En wat wie dat toen eerst? Wat wie dat toen net spinazie? Oh ja, wat dat is van het krimp. Dat is van het krimpspul. Dan heeft een panne vol eerst. Maar toen uiteindelijk zo'n wel los. En ik zie onder het deksel. Ik denk, verdorie, waar is mijn spinazie blijven? Dan moest die bergelman om een beetje tussen de torsken. Dat blijft niet eens tussen de torsken zitten. Zo weinig wie ervan ook. Goed zo. Hé, ben je braaf. Hoi. Goed zo. Ja, je bent wel braaf, hè? Hoi. Hé, jongens. Ja. Goed zo. Hoi. Goed zo. Ja. Goed zo. Ja, goed zo. Je bent wel braaf. Hoi. Ze nemen zo mooi. Ja. Oh joh. Zo ben je mak, joh. Zo ben je mak. Dit is dus gewoon ontstaan uit de zwart bles. We hebben dus al jarenlang zwart bles gehad, maar die ben vrij heel. En als ze dan winters uit de jesmers verkochten, de ram, dan voelt de prijs je altijd uit, want daar ben je net zo heel verliefd op. En ze nou ben we al 4 jaar hier aan de gang. Mijn bonte ram, en dat ben dus meer vleesram. En ja, nou ben je eigenlijk de helft en meer brengen ze op als die ouderen verhenen. En wat we deden reagvlees en billen in de broek, zetten ze dat dan nemen. Ja. Zie je? En je kan er zelf ook nog van genieten. Nou. Jij ook genieten ervan? Oh, ja, joh. Alle dagen dan wil je net graven weten als gewone zwart. Nee, ja, dit is voor jou het mooiste. En jongen, ik wil je wel ooit vertellen, dat juist wel via de televisie. Bond is de trend. Ja? We hoeven alleen nog maar niet heel veel te zien. Naar Tensen en Linda de Mol en Sandra, hoe heet ze? Schuurhof. Alle in de broek naar bond erbij als bedouwen. Maar de lid wat horen bij je eigen nummer op. Nou, maar Tjuke, Simone, Karin. En net te vergeten hoe je die muziek met dat mooie. Miranda Werkman. Nou, daar hoor ik je brullen. Nou, en jongens, nou, dan heb je toch direct het lentegevoel. Nog oud jongen van deze beesten. En wij gingen een paar fans aan de andere kant van de boeren te winnen. Nou maken ze dan water. Nou, die hek wel eens zijn. Die komen alle hier een keer en soms moet wakker te zien en zei het is paradies. Nou, zei dat net genoeg? Ja. Dus daar ben meer liefhebbers. Ja. Hoe lang ben je hier al? Ik heb mijn eerste nou bad dus van vadertje Drees en zo lang ben ik hier al. Dus 65 jaar. Ja. Ja, nou, hij een beetje kwatter. Ja. Dus waar je hem hele leven al? Ja, hele leven hier zit. Ja. En hoe zit het dan met de vrouw, die? Oh, ik zei, we vrienden zijn mooi. Hij zei het dan ik was.
op televisie, maar ze maakt op afstand blauwen. In die mooie bonte jurken en broeken dus, zoals ze straks al zijn. Prima. Hij had één keer een scheiding meemaken, nou dan beleef je wel wat. Dus, je hebt 20 keer trouwd met dus. Ik ben wel rustig. En nu al langer vrij man. En dan eerst dan denk je, nou ja, dat is toch wend. Nou om een gezin om die hinder te hebben. En dat is op eens houdt dat op. Maar in elk geval, nou ben je er nog wend op die hinder. En dan denk ik, nou lidzaam, maar dat hoeft voor mij niet meer zo nodig. Nee. En hij hier het verkeerde voorbeeld al. En ik wil denken, ik beloof geen dabbeltjes gehad. Ja. Nou. Maar toen ging je meer nog steeds al jaar wennen? Jobe dan ik, maar de vrouw? Ja, maar die dikke 21 hier eerst al, ja. En met jou erbij. Ja. Maar er zijn nog van die sneuwe dingen. Hoe de rechter beslist over met omgangsregeling en al die dingen. Maar dat de vrouw zegt, ik juist in het mei. Dan is het gebeurd, nou, doe ik zelf de beslissing. Nou, ik denk, nee, voor jou ik het in heel oud, want dan ziet ze dat steeds. En dan kwam dan kreeg ze in het mei. Dat denk ik op laatst aan haren waren met die bijen en gerap en gescoord. De rust maakt er weer in zijn gezinsje. Dus doe ik het maar litten zodat het wie. En ja, jammer genoeg ga ik ze nog nooit verzoenen. Nee. Dus ik denk al 12 hier. Ja. Dat is de mindere kant van het leven. Ja. Onvoorstelbaar. Ja. Ben ik gewoon, die kan dat prima maken qua regelen dan nou. Eerst dan wel, dan lasten ze dat op. Nou, ten gunste van de benen. Maar ja, dat is hier net het geval. Maar verder, je hebt het wel. We zijn verloren en we van meisjes zijn het best. En er zijn heel veel mensen die dat mijn meisje maken. Nou. Dus, maar ondertussen hebben dus je wat een paradijsje ervan maken. Ja. De mensen zijn dan aan de andere kant boeren, wij zijn ja. En dat vinden we zelf ook wel. Ja. En dan ben wij de paradiesvogels zijn. Hè? Ja. Ik denk het al. Ja. Nou, dat wordt toch? Nee. En ons af hier het nice, de sport en de cultuur en orenzaken van deze week. Na je week ben we er weer. On time.